Welkom wêrom bij de podcast van Wrakseljen mij het wut en mij de wraad. Dit is de eerste sessie van de tweede serie. En die heb ik genaamd Jezus zet de saak op een kop. De eerste serie ging over de eerste psalm. En in de eerste psalm hebben we geleerd over de antithese. Er zijn twee soorten mensen. Er zijn de goede mensen die net kuieren willen met de kwee mensen en de spotters en haar zeker net deljan om bij haar te zitten. Nee, haar nocht is om te lezen en te leren van de wet van God en daarna te leven. Maar de spotters, de kwee mensen, die doen dat net zo. Die willen er niet van weten en die hadden gek met de wet van de Heere en met de mensen die er wel van horen en daar naar leven willen. De rechtvaardigen die willen net staan wat de spotters te geren binnen. Maar de spotters en de sûnders die kunnen net staan blijven in de geerkomsten van de rechtvaardigen. Dat weer de les van de eerste psalm. Maar nu zullen we naar Lucas zijn evangelie beschrijven. En die schreeuwt over de tijd dat Jezus op de aarde kuierde. En in de tijd van Jezus, door die lippen op de aarde, doen er in Israël een schei mensen die tige druk waren met het lezen van en het mimeren over de wet van de Heere. Dat vanzelfs konden ja echt de eerste psalm. En vaak dachten ja, dat is een goede psalm, daar kennen we mee uit de wei. Want de rechtvaardigen, dat binnen wie vanzelfs. Want wie binnen het volk dat graag leert van de wet van God en daarover mimmeren willen bij nacht en bij dag. Maar het andere volk, het volk dat de wet van de Heer net kent, dat binnen het minne volk. Dat binnen de sûnders. En benamen is dat zo, maar die mensen die het haar net houden willen aan de wet van de Heer. Zoals de tolgaarders en de hoeren en de rovers en dat soort volk. Dat binnen de sûnders. Daar moeten we ons net mee uitgaan en net bij haren zitten of met haren eten. Maar nu komt er deze Jezus. En die wist heel wat van de wet van de Heer. Hij hield altijd door de wet. Dit staat er om eens beschreven en dit zijn de profeten. Maar dochs, deze Jezus liep hem net zo goed aan de wet te houden. Want als zegt wat hij die op een sabbaten, dat weer net goed. En nou ik. Hij libbert met de tolgaarders en met de hoeren. Hij nodigt ze uit en hij eet met haren. Dat doogt toch net. Dat de leraars van de wet en de geleerden van Torah, die hien de gek ermee. Die bespotten het. En je mochten er graag over rabje en over praten met en waar. En de gek hebben met deze Jezus, want dat doogt toch net. Maar Jezus wist wat ze betochten en Jezus wist wat ze mij en wander berabben. En hij joeg haar een antwoord. In Lucas 15 staat er, en Jezus vertelde haar een gelykenis. Maar eens is het net één gelykenis, eens is het trije ferhaaltsjes. Dan zou ik zeggen, die trije verhalen, dat binnen één gelykenis, met één woordskip. Maar wat is dan een gelykenis? Daar moeten we het eerst maar eens over hebben. Nou, eerstens, een gelykenis is een verhaal, met een woordskip, met een les. Dat Jezus gebruikte graag gelijkenissen om het volk te leren. In tweede plek, en het woord gelykenis zei het al, het is een vergelijking. Want Jezus of de oude rabbis die gelijkenissen gebruikten, die wonen broeken om twee dingen met elkaar te vergelijken. Ze willen wat uitlezen en dan vergelijk je het met iets oors wat de mensen al kennen.
Jezus hier vaak gelijkenissen oor het koninkrijk van de hemel. En dan zei er, het hemels hemelkrijk is krek als dit, als krek als dat. En dat is dan een gelijkenis. In tweede plek is het zo dat een gelijkenis gaat vaak oor voorvallen of dingen die baden in het duistere leven. Dat de mensen kunnen dat soort verhalen en dat wisten ze van haar eigen leven. Nou is dat de wat langere verhalen die Jezus vertelde, die hebben vaak trije personen die daarin spelen. En ik denk dat die trije personen heel vaak zo binnen als the good, the bad en the ugly. En laatstens is het zo dat aan het eind van de gelijkenis er is vaak wat nieuwers of wat vreemds wat er bad. En dat is dan ook vaak de zaak wat Jezus de mensen oor leren wil. Dat binnen gelijkenissen of parabels. Nu zullen we lezen en beginnen naar het evangelie van Jezus Christus dat Lucas dat beschreven had in hoofdstuk 15. En we zullen lezen van de eerste 2 verhalen die Jezus vertelt aan het volk wat bij hem is, om te antwoorden op wat de wetleraars oor hem berabje. Waarom Jezus eet met sûnders en met tolgaarders. Vaak in tijden kwamen de tolgaarders en andere sûnders bij hem om hem te jaren. De fariseërs en leraars zijn prottelig dat het maar sûnders aan en iets mee hadden. Maar hij vertelde haren deze gelijkenis. Waarvan jemme die 100 skiep had en der een van kwijtrekt, liet net de oren 99 in de woestijn achter en siket net krekt zo lang om het ferlerne skiep, dat het fynt. En als het fynt, leidt het bliid oor het schouder, en als thuis komt, roept frouwen en wortelje bijenwaar en zegt, wees blijd mij niet, want ik heb het skiep dat ik kwijt wie, wêrom fijn. Zo zeg ik je, zul er meer blijdschap wezen in de hemel om één sûnder die hem bekeert, als om 99 beste mensen die geen bekering brekt binnen. Of wat vrouw die 10 drachmen had, zul net als er een van kwijtrekt, de lampen opsteken, de vlier aanvijgen en alles aanzietje ons het die drachmen vindt. En als ze die vindt, roept ze goedkunde en de boervrouwje bijenwaar en zegt, wees blijd mij niet, want ik heb de drachmen waarom vond, die ik kwijt wie. Zo zeg ik je, zul er blijdschap wezen bij Gods engels om één sûnder die hem bekeert. Dat is het woord van de Heere God. Hier binnen 2 verhaaltjes. Eén van het voortrekkende skiep en één van de verlerne drachmen. Vaak een muntstuk dat je bij de brúdspriis of de bruidsschat van de vrouw. En dan zei de master, seizoenen jemme het dochs echt doen. Als jemme iets kwijtrijtje wat grote waarde had voor jemme, omdat jemme het echt leef hebben, dan zul je hem daarna ziekje. Alle doren aan de kant zetten om dat eerst te vinden. En als je het voen hebt, dan zul je hem blijd wezen. En dan echt de vrouwen en de borrelje útnoeget op een feest. En zo feest te vieren. Het is dan duidelijk dat Jezus heel oorzocht naar de sûnders als de leraars van de wet dat doen. Die zeggen, dit binnen sûnders. Er is geen kans voor haren. Er is niets goeds aan haren. Als ze 1 keer sûnder binnen, zullen ze sûnder blijven. Maar Jezus zocht dat net zo. Hij zei dat binnen ferlerne mensen. En ik ben komen om die op te zieken. Want ik wil ferlerne mensen redden. Krijg als dat skiep dat voortrekken is. Zo wil ik mijn skiep echt goed verzorgen. En als ze voortrijden, dan ga ik er achteraan. Om haar weer rond te brengen. Bij het skippenvolk en bij de goede hoeder. We lezen daar ook oor in het evangelie dat Johannes dat beschreven had. We kunnen zeggen het evangelie naar van Jan.
En dat vinden we in hoofdstuk 10. Ik zal maar helemaal lezen van vers 11. Ik ben de goede hoeder, zei Jezus. De goede hoeder jouwt zijn leven voor de skiep. Maar de arbeider, die geen echte hoeder is, die geen eigenaar is van de skiep, als die de wolf aankomen zocht, maait eruit en liet de skiep aan haar lot oer. En de wolf squat ze mij en jaagt ze uitendoor. Want het is een arbeider en de skiep kennen hem net zo volle skelen. Maar ik ben de goede hoeder. Ik ken mijn skiep en mijn skiep kennen mij. Liek als de heid mij ken en ik de heid ken en ik jou mijn leven voor de skiep. Ik heb ook nog andere skiep die net in deze kooi jaren. Die moet ik daar ook bijheljen. Ze zullen naar mijn lood jaren en dan zal het worden één kappel met één hoeder. De rabbien en de masters van de wet, die zeggen dat dus net zo. Die hebben de sûnders en de mensen die ze lijden moeten, daar hebben ze geen liefde voor. Ze hebben liefde voor haarzelfs. En ze zeggen tige bij haarzelfs op, als de rechtvaardige mensen die de wet kennen. Maar Jezus is de goede hoeder, die de ferlerne opzieket en die ook de zieke weer beter maakt. Maar als die wetsleraars denken dat ja rechtvaardig binnen en zoen binnen en net blind binnen, dan denken ja dat ze Jezus net nodig hebben. En dan willen ze net naar hem luisteren, net naar hem hartje en net doen wat er zegt. Ja, uiteindelijk zullen ze tjen God zelfs werken en net meer de vrienden van de Heere wezen dat ze denken dat ze wezen zullen. Zo moeten we ook openstaan voor sûnders als je haar bekeren willen en als je luisteren willen naar het woord van de Heer. Want het woord van uw Heer, dat jouw verlossing, dat jouw de echte vrijheid en het ware leven. Ja, zelfs het eeuwige leven. Enkele keer zullen we gaan naar de verlerne zoon. En dat verhaal wil ik graag met je lezen en bespreken. Ik hoop dat je er dan weer bij bent. Gewoon gaan.